Cola, fruitsap. Doe maar cola. Ik ben die integralen bij wiskunde zo beu. Boring. Nog 4 dagen en het is vakantie. Ja. Laat die vakantie maar komen. Dan zie ik u tenminste ook eens van meer. Goh, vakantie. Weet je nog? In Positano. Dat was echt fun, hè? Van 's ochtends tot 's avonds. Zalig. Dat lijkt echt al lang geleden. Veel te lang. Wij moeten nog eens op vakantie gaan. Wel ja, maar ik wou toch naar Scandinavië hè, met de mobiloom? Ja, maar ik bedoel zonder ouders. Alleen wij twee. Of met vrienden. Ja, dat zou natuurlijk nog toffer zijn. Hè? Met de rugzak door Europa. Of door Azië. Vietnam, Thailand, Indonesië. Ja, maar mijn vader krijgt een attack als hem dat hoort. Je hebt nog een jaar om hem te overtuigen, hè? Ja, maar me laten gaan tot daartoe, hè. Maar hem laten betalen, dat is een ander verhaal. Ja, ik hoor mijn moeder het ook al zeggen. Waarom zouden wij voor u dure vliegtickets kopen als je gewoon met ons mee kunt? Dus dan moeten we er eigenlijk gewoon voor zorgen dat we dat wel kunnen betalen. Hè? Dan kunnen ze dat al zeker niet als argument gebruiken. Hè? Dat is makkelijk gezegd, hè, maar hoe? Ba-da-da-da-da.